Welkom. We zijn te gast in Bar Salut in Axel. En mijn gast is deel van een tweeling. Zijn leven ademt voetbal, maar bovenal is de trainer van HSV Hoek toch vooral een familieman. Hij heeft een bijzonder jaar achter de rug. En vandaag aandacht voor Gerard de Nooijer, de mens achter de voetbaltrainer. Gerard, welkom. Dankjewel. Graag ja of nee op de volgende stellingen. Oké. Ik ben elke dag met voetbal bezig. Ja. Mijn gezin is belangrijker dan HSV Hoek. Ja. Het blijft mijn ambitie om op een hoger niveau te werken als trainer. Mag ik erop terugkomen of is het ja of nee? Dat zou zomaar kunnen. Ja. De feestdagen zijn voor mijn gezin. Ja. Het vak van voetbaltrainer is best asociaal. Ja. Ik ga met Hoek voor het kampioenschap. Ja. Zeeuws-Vlamingen zijn anders dan mensen van boven te schelden. Laat me oppassen. Ja. Ik heb goede voornemens voor 2026. Nee. Discipline is mijn geheim. Ja. Ik word liever als een fijn mens gezien dan als een goede voetbaltrainer. Oeh. Ja. Je zei net al, mag ik ergens op terugkomen? Waar wil je op terugkomen? Nou, ik ben al die vraag vergeten, maar... Het blijft mijn ambitie om Nou, blijft mijn ambitie is een beetje lastig, hè, want we spelen natuurlijk met Hoek al op het hoogste niveau. Tweede divisie, dat is al het hoogste amateurniveau. Ja, dan moet je toch iets geluk hebben dat je nog een BVO achter je kan krijgen. Of betaald voetbal. Betaald voetbal. En ja, of dat mijn ambitie is. Het zou nog wel een keer leuk zijn om nog eens een keer te kijken. En ook zou het een keer leuk zijn om in België werkzaam te zijn. Dat zou ik nog wel een keer willen. Mag ik ook nog ergens op terugkomen? Ja, mag ik zeker op terugkomen. Je zei net, mijn familie is belangrijker dan HSV Hoek. Wil je er iets over zeggen? Nou ja, ik vind dat familie sowieso altijd belangrijk is. Kijk, als zij niet belangrijk zijn, dan zou je ook niet kunnen werken bij een club als Hoek. Zeker niet in de voetballerij, omdat je moet iets op terug kunnen vallen als je thuis komt. En zij geven mij ook de steun, maar ook de vrijheid om te werken zoals ik wil werken. Wij hebben elkaar even gesproken deze week. En toen zei je, omdat wij elkaar al even niet gesproken hadden, na zoveel jaar. Ik ben al over de helft van mijn leven. Heeft dat betekenis voor je? Nou ja, ik zeg wel eens tegen de jongens... Want je bent 56 voor 56, meteen mijn kinderen. Hè. Je leeft ongeveer 4000 weken. Hè. Dat is ongeveer 80 jaar gemiddeld. Ja, en als ik kijk naar mij, dan ben ik daar al overheen. Ja. En ik vind dat je elke week aan moet grijpen. Elke maandag dat je weer opstaat, dat je aan moet grijpen om een goede week van te maken. En elke week die je verspeelt aan iets wat niet zo belangrijk is eigenlijk een verspilde week. Ja. Dus dat is... Een beetje trainerstaal, hè? Je leeft ongeveer 4000 weken. We moeten dit jaar zoveel punten halen. Nee, maar ik vind wel dat je... Het jaar vliegt al om, hè. Het is nu alweer bijna eind 2025. Ja. En dat gaat heel snel. Overigens, wat doe je om oud te worden? Nou, ik doe niet iets om oud te worden. Ik doe iets om jong te blijven. Want ik vind oud worden vind ik echt verschrikkelijk. Ja, vind je dat erg? Ja, dat vind ik echt erg. Want ik zie het aan mijn ouders, hè, die zijn 79 en die wordt straks 81, mijn vader. Ja, die kan niet meer doen wat hij graag wilde. En dat gaat bij mij ook een keer gebeuren. Ja. Dus ik hoop dat ze nog heel lang blijven leven, want ze zijn nog gezond. Alleen je ziet natuurlijk wel dat ze een beetje grof gezegd aftakelen in de gezondheid. Ja. En dat lijkt me echt erg, want ik zou nog heel graag leuke dingen willen doen. Maar als je met alle respect, als je 56 bent, is het beste er toch ook al een beetje af? Nou, bij mij niet, maar je merkt wel natuurlijk dat je staat anders in het leven. Heel anders. Ja. En je denkt ook, je geniet meer van de momenten dan wat ik 20 of 30 jaar geleden deed. Dat moet ik wel zeggen, omdat je weet dat dat je toch heel snel... Kijk, 56 plus 14 is 70, dan is het trainingsvak al bijna klaar. Dus ik geniet eigenlijk van elke minuut waar ik met voetbal bezig ben. Zolang het kan, ik ben nog gezond, dan geniet ik daar echt van. Wanneer ben je echt gelukkig? Zo. Ja, dat is dat heeft niet met voetbal te maken. Dat heeft gewoon met thuissituatie te maken. Als je thuis komt en je komt thuis en al die kinderen zijn gezond. En ook je ouders zijn nog gezond, je familie, dan ben ik gelukkig. Ja. Ben je daar bewust van? Nee, daar ben ik ook niet bewust mee bezig. Omdat mijn hoofd, wat je net al zei, ademt alleen
voetbal uit. Ja. En kijk, voetbal is ook geen bijzaak voor mij. Hè. Voetbal is echt een hoofdzaak. Waarom? Omdat ik er nog steeds van geniet. Ik geniet om met een team te werken, met trainers te werken. Ja, en dus voor mij is het echt een passie. Ja. Je hebt 6 kinderen. Ja. En van de week zeg ik, 6 kinderen, best Ja, bijzonder. fijn, hè? Er was geen sprake van gezinsplanning, maar het is gelopen zoals het is gelopen. Ja, ik heb er wel iets aan laten doen dat het niet meer kon. Dat heb ik wel gedaan. Op een gegeven moment is het wel. Kijk, ik moet wel zeggen dat ik, als je je 5e krijgt, dan was het wel lastig om weer naar mijn ouders te gaan. Dan komt er weer een. Hè? Want ik vond 4 wel veel. Maar oké. Ja. En dan moet je nagaan toen die 6e kwam. Ja. Toen hebben we wel besloten van het is wel genoeg geweest. Klaar, ja. Kijk, ik vind wel of je nou 2 hebt of 6, de zorgen blijven toch. En Ja. dat zie ik nu ook. Hè. Ik heb 2 kleinkinderen. De eentje is 3, de andere is 10 maanden. Dan denk je het ook elke dag. Het is natuurlijk niet alleen voetbal, hè, want het is natuurlijk ook wel hoe gaat het met je kleinkinderen, hoe gaat het met je dochters, hoe gaat het met je zonen. Ja, daar denk je natuurlijk ook aan. Ja. Heb jij een kinderzitje in de auto trouwens? Nee, ik niet. Maar rij je nooit met je kleinkinderen? Het zit er wel in. Het zit er wel in, maar ik heb hem zelf niet. Ze gebruiken mijn auto. Dus Oké. En wat voor een opa ben je? Nou, nog niet zo. Kijk, als mijn jongste is nu 10 maanden. Ja, daar heb ik niet zoveel mee, moet ik eerlijk zeggen. Maar die andere is nu 3. Ze zit ook bij ons thuis. Dus ja, ik ben elke dag met hem bezig. Ja. En ik vind het leuk. Ik vind het echt leuk. En, alleen ja, het is een beetje clichématig om te zeggen, het is het allerbelangrijkste, het is het leukste wat er is. Zo is het niet. Ik vind het gewoon leuk om met hem om te gaan. Ja. Het is ook een leuk ventje. Ja. Dat zeg je altijd van je kleinkinderen, hè? Dat zegt iedereen, dus het blijft wel een cliché, ja. Hey, je bent al heel lang met je vrouw. Hoe lang al? Dan moet ik even nadenken. Ik denk dat ik straks in juni 28 jaar getrouwd ben. Ja, dat is lang. En daarvoor ken ik haar natuurlijk ook al. Dus we kennen elkaar heel... Dan weet je ook wat je aan elkaar hebt. En zij is nu bezig met een studie verpleegkundige, ze is IG-verzorgende. Ze hebben het weer opgepakt. Ik had dat tegen jou gezegd, ik vind dat als wij kinderen krijgen, dan ben ik heel traditioneel in. Dan moet je voor de kinderen thuis zijn. Wij waren ook in de omstandigheid dat het wel kon. Ja. Want er zijn natuurlijk ook wel ouders die moeten werken als ze kinderen hebben. Ja. Maar ik had gewoon een goede job. Betaald voetballer. We konden goed rondkomen met het salaris wat we hadden. Dus nogmaals... Zij is er altijd geweest? Zij is er altijd geweest, ook voor de kinderen, maar voor mij, maar ook... en dat is het nog steeds. En ze past nu ook elke maandag op de kleinkind in Halsteren. Dus, Zij is ook mede bepalend geweest voor het succes van jouw carrière, hè? Want ze was er altijd. Altijd. Ze heeft die dingen opgepakt die jij moest laten liggen. Ja, want sowieso kan niet koken, dat is al lastig. Ik deed wel heel veel in huis, alleen voor de wedstrijddagen, en er was altijd 2 of 3 dagen voordat ik een wedstrijd speelde, toen wilde ik altijd wel rust hebben. Ja. En dat was er altijd. Ja. Dus, nu vind ik ook dat want ik ben elke ochtend thuis. Ik ga 's middags naar JVOZ, train ik om 6:30, 6:30 naar Hoek. Dus de dagen dat ik thuis ben, dan zorg ik gewoon voor het huishouden. Zeg. Ja. Wat doe je allemaal in het huishouden? Even los van koken. Nou, koken kan ik niet, dus dat doe ik niet. Mag ik ook niet. Hè? Kijk, ik heb altijd voor mezelf heb ik een idee gehad. Ik kook 1 keer slecht, hoef ik het niet meer te doen. Ja. Nou, dat heeft wel geholpen. Dus ik mag ook niet meer. Ik mag ook daar niet meer staan. Daar heb je... Wat doe je in huishouden? Ja, gewoon de normale dingen, weet je. Alles wat in het huis staat, vaatwasser, stofzuigen, bedden, wassen. Ja, dat is geen probleem voor mij. En op welke dag moet de vuilnis naar buiten? Nou, dat is gewoon... nou staat die vuilnisdingen trouwens voor mijn deur. Okay. Dus dat stap ik zo uit. Daar heb ik nooit geen moeite mee gehad. Okay. Nee. En waar zit jouw kracht als mens, als trainer? Of zijn dat 2 verschillende dingen? Nou, ik vind wel dat je laten we eens als trainer hebben. Ik vind dat ik heel duidelijk ben in mijn manier van werken. Ik ben, kijk, eerlijk zijn kan je niet altijd tegen spelers. Mm-hmm. Maar je kan wel heel duidelijk zijn wat je wil in je werkwijze. Wat je verwacht van spelers en hoe je het ziet. Nou ja, en ik vind ook dat spelers, ik hou niet van waarom vragen. Ik ben altijd oké, doe wat ik zeg en dan zullen we zorgen dat het succes komt. Ja. En ik sta wel altijd open voor ideeën, dat sta ik wel. En ik ben heel empathisch naar mijn spelers toe. Mm. En ook naar mijn staf. Dus ik kan heel goed meedenken met het feit dat spelers ook wel eens thuis moeten zijn. Of dat zij niet kunnen komen trainen omdat er iets met de familie is of wat dan ook. Dus daar pas ik wel heel snel.
voorop. Dus als jij iets dicteert, dan hou je niet van waarom. Is dat iets wat je uit China hebt meegenomen? Nee, Want daar heb je nog een tijdje gewerkt? daar heb ik een tijdje, daar kom ik zo wel even op terug. Maar ik vind dat ik vind gewoon dat wij spelen op zo'n niveau. En zo ben ik als trainer altijd geweest. Ik vind, oké, dit is het en zo doen we het. En is het niet goed, ja, dan kunnen ze bij me aankloppen. Maar ik zal niet zo snel van mijn visie afwijken. Mm-hmm. Nee. Wat is je geheim, Gerard? Nou ja, nogmaals, ik sta ergens voor. En ik ben wel een verbinder. Hè. Ik kan wel goed verbinden. Hè. Want kijk, we hebben natuurlijk met Hoek, zit ik nu bijna voor het tweede seizoen. Totaal geen problemen gehad met niemand. Ik ben wel heel open geweest naar de vrijwilligers, naar de trainers daar zo. Ik ben ook duidelijk geweest, oké, dit is manier van werken. En ja, wat is mijn geheim? Ik ben eigenlijk gewoon voor iedereen doen, ja, hoe zeg je dat? Benaderbaar. Dat is transparant. Nou ja, ook transparant. Ja. Want en nogmaals, ik help ook iedereen bij de club. Ja. Ja. No nonsense. Ja, ook no nonsense. Wat heb ik wel geleerd van mijn vader. Je moet hard werken om ergens te komen. Ik was wel een talent. Samen met Dennis. Dennis heeft me wel meegenomen richting Sparta. Want Dennis zei, oké, als ik ga, dan wil ik de Sira mee. Ja. Nou ja, dat heeft hij goed gezien. Want ik heb me aardig ontwikkeld. Ja. En ik weet ook wel dat er betere spelers waren dan ik zelf. Alleen door hard werken en ook mentaal ben ik ijzersterk. Dat kan ik wel van mezelf zeggen. Want als jij bijna 3, 4, 5 uur moet reizen toen, elke dag daar naartoe, ja, dan ben je mentaal ook heel sterk, vind ik. Ja. Dus ik heb ze wel goed op een rijtje wat ik wil en waar ik naartoe wil. Ja. Ik weet niet of je dat liedje kent, Als je wint heb je vrienden. Ja, die heb ik heel veel nu. Dus die heb je op dit moment. Al moet ik zeggen, ze zitten niet rond me heen hier zo. En als je ooit bij Hoek vertrekt, houd je dan vrienden over? Ja, dat denk ik wel. Want ik heb wel... Kijk, ik heb sowieso een goede band met bestuur, met de sponsoren, maar ook gewoon met de vrijwilligers. Maar ook iedereen, er komen natuurlijk heel veel mensen kijken. Mm-hmm. Zeker nu, dat we op hoog niveau spelen, ook op de trainingen. Dus ja, ik heb wel goede contacten, ja. En ook gewoon met supporters. Dus, ja, en ik ga nog niet weg. Nee. Ik ben ook niet van plan, hè, want die vraag stelde je net ook van oké, op een hoger niveau willen. Nou ja, ik vind dit al een hoog niveau. En ik zou graag willen dat een club zoals Hoek stabiel blijft op dit niveau. En daar gaan we alles aan doen. Nou, dit seizoen gaat het lukken, want we gaan er sowieso in blijven. We hebben de doelstelling bereikt dat we al een periode hebben gehaald. Mm-hmm. Nou, dat betekent dat je volgend seizoen al 2 bekerrondes kan overslaan. Nou, dat betekent geld voor de club. Maar ik zou nog wel een paar jaar verder willen gaan met de club. Ja. En daar gaan we ook wel over zitten de komende weken. Want jij hebt een soort houdbaarheid, denk je? Nou ja, ik ben wel bij... ik heb Douwendalen gehad, waar ik mee begonnen ben. Nou, daar heb ik trouwens ook JVOZ heel lang gezeten. Nou, Douwendalen 4 jaar gezeten, Goes 4 jaar gezeten. Daarna China ben ik ook bijna 4, 5 jaar geweest. Ja. En Hoek, nou ja, daar zit ik tot 2027, dus dat is bijna 3 jaar. Nou ja, we willen nog een stukje verlengen. Nou ja, en als we dat voor elkaar kunnen krijgen, zou dat voor mij, maar ook voor Hoek, maar ook voor Zeeuws-Vlaanderen, maar ook voor Zeeland, zou dat fantastisch zijn. Wat heeft China jou als mens gebracht? Nou ja, dat je goed aan moet passen aan de cultuur van het land. Hè, en niet te veel praten over politiek. Maar ook gewoon, en nogmaals, maar je vroeg net van oké, doen wat je moet doen. Nou ja, dat was wel heel duidelijk. Hè. Ik werkte voor... Ik ben natuurlijk in twee keer gegaan. Hè. Ik ben de eerste keer gegaan, toen kwam corona, moest ik terug. Hier naar Nederland, ben ik bij Sparta gaan werken. Toen kreeg ik de kans om nog een keer te gaan. Nou, die heb ik met beide handen aangegrepen. Toen heb ik weer bij de opleiding geweest waar ik daarvoor al zat. Alleen ze zaten nu in Wuhan. Nou ja, dat is een stad van 12 miljoen. Moet je nagaan, dat is... En we zaten ook in de coronatijd nog even. Daarna was het opengegooid. 18 maanden niet thuis geweest. Hè. Dat was wel een dingetje. Maar oké, ik kon ook niet terug, want ik mocht ook niet terug. Maar oké, de cultuur daar zo is het gewoon van oké, je moet hard werken, doen wat ze vragen en gewoon normaal doen. Ja. En ik vond me echt safe, want het was wel heel veilig daar zo. Ja. En ze lopen heel veel voor op Europa. Waarom? Omdat zij, digitaal zijn ze wel heel duidelijk in hun dingen. Ja. En ik heb er echt genoten. In 18 maanden van huis, en weet je ook wat je thuis hebt zitten, hè? Het is soms wel eens goed dat je weg bent. Ja. Dat maakt jou, kijk, of het is een scheiding. Ja. Of je bent 18 maanden en het is ook een soort scheiding. Maar dan weet je wel wat je mist en wat je... En we hebben het goed op kunnen vangen, heel duidelijk. Ja. En weet je ook dat het gebeiteld zit, maar dat wist je waarschijnlijk Dat wist ik al. En ik wist ook dat het gebeiteld zat met al mijn kinderen. En dat is ook belangrijk.
Je zei net, ik heb geen goede voornemens. Heb jij wel een boodschap voor 2026? Zo van... Nou ja, een boodschap in ieder geval dat we een keertje normaal moeten doen. Weet je, in heel Nederland. Hè? Dus maar ook richting de politiek. Heel simpel. Ja. Hopelijk dat er een goed kabinet komt en dat we gelijk de dingen kunnen doen. En zorgen voor oudere mensen. Dat is wel een boodschap. En dat hoop ik wel dat ze dat gaan doen. Ja. Dankjewel voor dit gesprek. Geen probleem, dankjewel.